puinruimen en kijken wat de schade is. Daar zijn de horecaondernemers de dag na de rellen mee bezig. Nu zijn de straten redelijk schoon, maar vanochtend was het een heel ander verhaal. Toen lag er een spoor aan ravage van de relschoppers. Het is zo zinloos wat er gebeurt om alles te vernielen. Demonstreren, oké, moet kunnen in dit land. Maar alles moedwillig verliezen, vernielen, dat kan echt niet. Zo kunnen we toch niet met elkaar omgaan. Maar ik snap ook de woede niet van die mensen. Kijk. Ik zei net ook al tegen iemand, als het nou een groepje gefrustreerde horecaondernemers was die een keer uit zijn dak ging, dan zou je nog iets van kunnen vinden. Of gefrustreerde zorgmedewerkers. Ja, dat heeft niks met demonstratie of vrijheid van meningsuiting meer te maken. En dat hebben we denk ik niet verdiend. Dat die mensen zich moeten schamen wat ze hebben gedaan. Dat is het enigste wat ik kwijt wil daaraan. Ja. Onder andere bloembakken en parasols werden in brand gezet. Maar er werden ook stenen door de ruiten van horecazaken en winkels gegooid. Alles wat ze maar tegenkwamen werd vernield. Ik had iemand bij me die nogal massief is. Maar we hebben toch flink doorgerend, zeg maar. Want het was, er hing een hele enge, beetje, hoe noemen we dat net, een surrealistische sfeer. Het leek wel een filmdecor. En mensen met een rare blik in de ogen en zo. Het was heel raar. Zij hebben het al zwaar door de coronacrisis en nu is het nog een klap incasseren. Desondanks zijn ze wel blij met alle hulp. Ik heb hele lieve mensen om me heen. Qua vaste gasten van carnavalsclubjes. Die zijn een donatieactie begonnen. En daar zijn ze nou volop aan doneren. Ik krijg hele lieve hulp aangeboden, steunbetuigingen. Maar waarbij we ook veel hulp hebben gehad van de gemeente, wat overigens echt super fijn was. Dat was echt heel aardig dat iedereen kwam helpen. Alles om te steunen, ja, dat is echt hartverwarmend. Echt waar. Nog een klap. Maar goed, er komt hopelijk saamhorigheid voor in de plaats. En als dat dan leading wordt, dan komen we wel ergens.